Het stond in de krant. Er was serieus werk te doen voor kunstenaars. Een ongewoon groot project. Opnieuw gewonnen land. Als Vikingen namen we de kale vlakte in het oog. Daar kon het nodige gedaan worden om van de leegte een habitat te maken. En wij konden dat. Het was niet uit verveling dat we stenen in het water gooiden om roering te krijgen in dat maatloze oppervlak. Het bleek het meest logische en de stenen lagen voor de hand. Waar we raakten, ontstonden energiemomenten. Als knooppunten, scharnier- en verzamelplaatsen voor mensen en voertuigen. Interactie tussen uitdijende cirkelsystemen. Complicaties en nieuwe dichtheden. Op- en neergaande bewegingen. Hier versterkt. Daar vervloeiend naar de horizon. Het meest expressieve element werd de grote golf. Schouder van een nieuw landschap. Beschutting tegen de heersende zuidwesterwinden. Het nieuwe landschap legden we voor het hoofdgebouw langs. Als verblijfplaats voor mens en dier. En voor ogen die nuances zoeken. In hard en zacht, in licht en schaduw. Als verbeelding van het verlangen naar het oneindige, trokken we de zichtlijn pal zuid.
vorm en tegenvorm in de materialen van de omgeving. Tot voorbij de zee, waar hij dagelijks wordt uitgewist. In 2006 verloor de zichtlijn de dimensie van Vista. In de noodgedwongen verkorte versie wordt de relatie tussen materie en energie verbeeld. Een brok natuursteen en een lichtkei verlangen ernaar de ander te kunnen zijn. Totdat de uitbreidende techniek, totdat het stijgende water.